They can call me whatever they want. Call me crazy. You can call me whatever you want. Veel publiek hier altijd op het laatste stuk strand, vlakbij Zoutelanden. En je ziet dan ook bekende figuren uit de Zeeuwse atletiek. Mensen die al heel lang op heel veel verschillende manieren erbij betrokken zijn. Een van die mensen staat daar met het petje op, een rode jas aan. Het is Jan Jansma uit Vlissingen. Jan, mag ik je heel even storen? Je bent druk foto's aan het maken. Wie zet je er allemaal op? Ja, allemaal van de loopgroep Zeeland uiteraard. En ja, wie we al hebben gezien is natuurlijk Samantha Luitwieler. Die de winst pakte bij de dames in een nieuw parcoursrecord. 2,50, fantastisch. Maar ja, je bent er natuurlijk voor iedereen die lid is van de loopgroep. En dus die wacht je ook allemaal op. En ja, dat kan wel eens tegen 5 uur worden, maar dat is geen probleem. We zijn er gewoon. Jij hebt een enorme geschiedenis in de atletiek. Hè? Vroeger zelf atleet geweest op nationaal topniveau. Ja. Mede een van de begeleiders van Samantha Luitwieler, winnares bij de dames. Je noemde het al. Hoe was dat vanmiddag om haar in die toptijd binnen zien komen? Ja, dat is gewoon fantastisch natuurlijk. Hè. Een jaar geleden dachten we toen ze 3:16 liep van nou, moet dat kunnen? Zit er nog meer in dan dat? Die twijfel had ze zelf ook een klein beetje. Maar je zag aan haar testen gewoon dat er gewoon ontzettend veel meer in zit dan dat ze liet zien het afgelopen jaar. Maar toen ze het stratencircuit al ruimschoots won en dan de halve nog van de kustloop, ja, was hier gewoon een van de topfavorieten en heel goed ingedeeld die wedstrijd. En in 2,50 binnenkomen, ja, echt top. En voor iedereen heel verrassend hoor. Voor zichzelf, maar voor ons ook. Echt fantastisch. Wat zit er allemaal in die jonge dame? Want ja, iedere wedstrijd gaat zo harder lopen. Ja, dat is ook een beetje de vraag. Hè. Waar zit de stop? Hè? Waar zit het einde? En ik denk gewoon dat er nog veel meer in zit. Zelfs op nationaal niveau. Maar ja, daar moet ze zelf ook een beetje van overtuigd zijn. Hè. Ze is natuurlijk bleu. En ze heeft zoiets van, nou ja, ik zie wel wat op me afkomt. En ik durf niet dit, durf niet dat. Maar als ik ze zie trainen op de baan met mij. Ja, ze gaat er gewoon voor. Keihard trainen. En dat is het resultaat waar ze nu vandaag heeft neergezet. Echt waar. Je bent vroeger zelf ook radioverslaggever geweest hè, bij Omroep Zeeland. Je hebt de eerste jaren van de kustmarathon als verslaggever gevolgd. Mensen die toen luisterden herinneren zich ongetwijfeld je ongebreidelde enthousiasme van toen. Hoe sta je dan hier nu langs de kant? Ook met zoveel enthousiasme? Ja, met hetzelfde enthousiasme. Echt waar. Dat is, als ik dat maar over moest brengen op de atleten die allemaal al binnen zijn en toen binnenkwamen of vandaag, maakt mij niet uit. Tuurlijk heb je wat meer begrip voor je lopers die bij jou trainen. Maar iedereen die ik hier zie lopen en dan die kustmarathon voltooit, dat is gewoon fantastisch om te zien. En het blijft gewoon een geweldig evenement. Laten we eerlijk zijn, dat hebben we gewoon niet in Zeeland. En dat er zoveel mensen op afkomen, ja, vind ik gewoon hartstikke tof. Prachtig gewoon. Prachtig inderdaad. Het zijn mooie woorden van Jan Jansma. Hij heeft een schitterende dag. Mede door zijn winnende atleten. Maar ook eigenlijk door alle lopers die hier zometeen in de Langstraat in Zoutelanden gaan finishen. Kijk, iedere keer als er hier weer mensen passeren, dan is het feest. Maar als mensen van de loopgroep Zeeland passeren, is het extra feest. Hoe gaat het? Ja, gaat goed. Ja? Maar ik ben wel heel blij dat alle mensen overal staan. Ja. Ze supporten je wel, hè? Ja, zeker. En dat zijn je teamgenoten, toch? Ja? Allemaal medelopers. Ja hoor. Ja, helemaal fijn, hè? Ja, heel fijn. Nog een paar kilometer. Fijn. Kijk, zie je het? Oh, kijk, er komt er nog een. Ja, heel goed. Ja. Oh, en weg. Dus even kijken wie hier nog komt. Die is ook van de loopgroep Zeeland. Hoe is het nu om al je bekenden hier weer te zien? Ja, geweldig. Ja? Leuk. Ja? Ja, dat is altijd bemoedigend, hè? Ja, is bemoedigend? Nou ja, dat heb je nodig op dit stuk. Dat is het moeilijkste komt. Nou ja, het is nu, ik ben een beetje moe. Beetje. Ja, een beetje. Ja. Zet hem op. De cola nog en dan nog een paar dropjes, wijngums. En hoe is het in Zoutelanden? In Zoutelanden is het goed. Wij zijn even afgelopen naar het grasveldje achter de finish. Ja, achter de finish. En hier staan dus allemaal tentjes waar van alles gebeurt en van alles verkocht wordt. Meestal voor het goede doel. Maar je kan ook je voeten daar laten wassen. En als je natuurlijk net een marathon hebt gelopen, dan lijkt me dat heerlijk. Echt, lijkt me heerlijk. En daar wordt ook bijvoorbeeld iemand... en daar zit ook gewoon een stoel naast vrij. Zie je dat? Daar ga ik gewoon even naast zitten. Want hier wordt flink behandeld. Zo, hoe ging het? Goed. Ja, ik ben ook tevreden over de tijd. 3:48. Het is mijn eerste marathon. Dus
best zwaar, ja. En had je deze massage van tevoren al in gedachten of ben je daar nu pas opgekomen? Ja, mijn vader die komt uit Zoutelanden en die zei van, hij moet daarheen en zo eigenlijk hier zo terechtgekomen. Ja. Okay. En waar kom je zelf vandaan? Ook uit Zoutelanden. Ja. Een thuiswedstrijd? Een thuiswedstrijd, ja. Je was in Burg vanmiddag, je dacht ja ik moet toch naar huis, dan kan ik beter zo hard mogelijk lopen. Ja, precies. Ja. En hoe voelen voeten van iemand die net een marathon gelopen heeft aan, meneer? Nou, die hebben hun werk gedaan, hè? Dat kun je wel zeggen. Kun je dat ook voelen? Dat kun je voelen, ja. Ja. De frisheid is eraf. Het is vaak wat verweekt en wat pijnlijk, dus je moet wat voorzichtig zijn. Maar hier knappen ze weer helemaal van op. En wie bent u zelf? Ik ben Gerrit Ruitenburg en ik ben hier de dominee van dit huis. Ja. En gespecialiseerd in voeten? In alles. Hoeveel voeten heeft u al gehad? Dit is mijn derde paar vandaag. Ja. Ja. En wat doet u, als ik vragen mag? Ik doe ze eerst wassen. Koud bad, zeep, lekker fris. En daarna met zalf, aloe vera en dat soort zaken. Maken we het weer een beetje zacht en lief en zo. Ziet er goed uit. Ik heb helaas geen tijd, want de uitzending gaat door. Maar anders was ik gelijk aangeschoven. Is de dominee een beetje in vorm? Ja, zeker. Het voelt goed. Ja. Ja, ik kan ook moeilijk nee zeggen nu, hè? Ja, dat is ook zo. Ga je volgend jaar weer meedoen? Ja, ik ben van overtuigd wel. Ik moet even kijken of ik er ook tijd voor kan vrijnemen, zeg maar. Maar anders doe ik zeker mee. Ja. Kunnen deze voeten over 365 dagen weer een marathon aan? Zeker weten. En dan ben ik er weer om ze weer fris te maken. Kijk eens aan. Nou, een dominee die de voeten behandelt. Wat wil je nog meer in Zoutelanden?
In de Langstraat wordt het ook drukker en drukker met mensen die aan het aanmoedigen zijn en mensen die aan het uitpuffen zijn. Fred, jij bent flink aan het uitpuffen, zie ik wel. Ja, duidelijk, ja. Was het nodig? Ja, het was zwaar deze keer weer. Ja. Ja, Deze keer weer, dan ben je dus ervaringsdeskundige. 2 jaar geleden ook gelopen. Alleen herstellende van een flinke blessure. Dus ik dacht 2 weken geleden van ja, gaan we het doen of gaan we het niet doen? Ik dacht we gaan het gewoon doen. Ja. En uiteindelijk dus bijna net over de 4 uur gelopen uiteindelijk. Heel erg tevreden. En ik hoor een kleine Brabantse tongval, klopt dat? Ja, klopt. Ja, ik ben echt een zebra. Ik woon langer in Zeeland dan in Brabant. Dus, maar nog steeds, de Eindhovense tongval gaat er niet uit. Hè. En waar kom je in Zeeland vandaan? Zonnemerre. Mooie Schouwen-Duiveland. Zeker, heel mooi Schouwen-Duiveland. Dus thuis gestart eigenlijk en nu naar Walcheren gelopen? Bijna. Ja. En wat maakt het zwaar voor jou vandaag? Ik ben 4 maanden geleden ben ik ziek geworden. Ben ik 8 weken ziek geweest. Dus ik ben pas weer 2 maanden eigenlijk aan het herstellen. Dus dat maakt het heel erg zwaar. 8 weken ziek, dat is geen griepje geweest, denk ik? Nee, een erg zware longontsteking. Okay. Dus dat was wel een heftige uitschakeling, eigenlijk. Het was eigenlijk helemaal niet de bedoeling om een kustmarathon te doen, want ik zou iets heel wat anders gaan doen. Dat heb ik aan de kant moeten zetten. Wat zou je gaan doen? Ik zou 240 kilometer in de Pyreneeën gaan lopen. In 7 dagen met 15.000 hoogtemeters. Maar dat ging niet. Dat was echt na de 8 weken toen ik eigenlijk net weer een beetje gezond verklaard was. Toen dacht ik 2 weken geleden, weet je wat, ik ga een kustmarathon startbewijs ergens scoren. En dat is gelukt? En ik dacht, weet je wat, 4 uur zou leuk zijn. Maar 4,5 uur zou ik ook erg tevreden mee zijn, dus ik ben erg tevreden. Ik sta hier naast een man die een overwinning op zichzelf geboekt heeft. Zeker weten. Zeker weten. Nu weer helemaal fit? Nou, nu niet hoor. Morgen weer. Morgen weer. Nou, knap gedaan. Dankjewel. Mooi hersteld en geniet van je prestatie. Gaat zeker lukken. Kijk eens aan. De man uit Zonnemerre die het ook gehaald heeft. Ja, er komen er steeds meer binnen, Michiel. Zijn er überhaupt nog mensen onderweg? Ja, er zijn er nog heel wat onderweg hoor. Alleen dat langgerekte lint hier nog voor Westkapelle. Dus tussen Domburg en Westkapelle. Dat wordt steeds dunner en dunner. Ik ga eens even kijken, want sommige mensen rennen nog wel. Maar andere mensen, zoals Esther. Tempo is eruit, Esther. Ja, dat geeft niet. Ik ga het nog wel halen. We gaan wel door hoor. Ja. Ja. Stoppen is geen optie, toch? Je hebt nog, oh, wacht. Ik ga nou even aan de kant, want we worden ook nog ingehaald. Door een andere Esther. Ja. Door 2. Jongen. Maar hoe gaat het tot nu toe? Nou, ik vind het wel zwaar hoor. Ja? Ja, ik ben het niet gewend, dat te onverharden. Ik snak naar een stukje asfalt. Oh. Nou, ik denk dat dat nog even, daar misschien een beetje. Maar verder is het veel zand. Ja. Sterkte nog even. Dankjewel, dit komt goed. Esther die gaat het nog wel halen, want ze heeft nog zeker 1 uur en 3 kwartier om binnen te komen. Maar ergens anders langs de route staat Remy Oppeneer. Ja, dat klopt. Ik sta nog steeds vlakbij Zoutelanden, maar onderaan die laatste paar trappen. De mensen die hier van het strand afkomen, die liepen net al te juichen. Er stopte net al een meneer die het wel behoorlijk zwaar had. Die vroeg, wil je mij nog interviewen? Dat was een paar minuten geleden. Hij besloot toch maar even door te lopen. Lijkt me heel verstandig. Maar ja, hier hebben ze het gevoel al van, we zijn er bijna. En de winst, de persoonlijke winst is binnen. Ze hebben de kustmarathon zo goed als uitgelopen. Een interessante battle was er vandaag ook. Een politieke strijd, mogen we misschien wel zeggen. Het was Johannes de Bad, gedeputeerde, dagelijks provinciebestuurder. Weet ik dat vandaag mee heeft gelopen. Ik weet niet hoe hij gefinished is, of hij al gefinished is. Maar ik zag een paar minuten geleden een goede vriend van hem en collega, Dirk Alsema, die is wethouder in de gemeente Goes, voorbij komen. Ik weet dat die elkaar al heel goed, heel lang kennen. Dus ik ben benieuwd of zij een onderlinge strijd hebben gehad. Nou, we lopen nu de trapje op, waar de lopers de laatste, wat zijn dat zijn, 25 treden moeten doen. Waar nog even lekker de kramp erin kan schieten en waar je onthaald wordt door de doedelzakken. We gaan eens heel even kijken hoe de mensen hier naar boven lopen. Of het nog soepel gaat. Of dat bijvoorbeeld hier met nummer 79. Jack. Hoe gaat het? Goed. Ja, de manier waarop je het zegt spreekt boekdelen. Heb je ook genoten vandaag? Tuurlijk, volop. Volop. Je hebt het bijna gehaald. Geniet van de laatste paar 100 meter nog even.
Ja, hij was niet erg enthousiast, maar een klein glimlachje kon er al vanaf. Genoten heeft hij van die 42 kilometer. Bijna 42 kilometer op het punt waar wij staan. En om de bocht en dan is hij binnen. Ja, we hadden het net over de politieke battle tussen Dirk Alsema en Johannes de Bad. Meneer de Bad. Prima. Wat zeg je? Conditioneel prima, alleen mijn bovenbenen willen niet meer. Doe jij nog een stukje? Beetje kramp erin? Nee, valt mee, gewoon zwaar. Maar het is fantastisch. En binnen de 4 uur 30, dus ik heb aan al mijn verwachtingen voldaan. Is dit nou zwaarder dan de hele dagen in de provinciehuis een beetje over ingewikkelde dingen praten? Heel veel zwaarder, maar ook heel veel leuker. Geniet ervan, de laatste paar 100 meter. Waiting
Ze druppelen binnen en de gedeputeerde sport is er ook. Johannes de Bad. En die ga ik eens even opzoeken. Want het was zijn eerste marathon. Hij krijgt de felicitaties van Jan de Wilde. Heeft zijn zoon erbij. Wijst naar zijn benen. En ik ga eens even vragen hoe die benen voelen, Johannes de Bad. Nou, die voelen heel zwaar. Het is vooral mijn bovenbenen. Dus op het laatst kon ik bijna geen snelheid meer maken. Maar conditioneel valt het heel erg mee, dus ik heb echt genoten. Ja, je moet even iemand optillen volgens mij, die pakken we er gewoon even bij. Het was je eerste keer, was het zwaarder of makkelijker dan gedacht? Ja, moeilijk te zeggen. Ik vond het eerste stuk makkelijker dan gedacht, en het strand ook. We hebben met die paces gelopen, dus dat was ook heel prettig. Het laatste stuk was zwaarder dan gedacht, omdat mijn bovenbenen helemaal vol liepen. Maar ja, dan zie je de finish al en dan weet je nog 5, nog 4, nog 3 en dan gaat het wel. Ja, dan ben je de gedeputeerde met sport in je portefeuille, dan doe je dit. Maar kun je ook nog eens zeggen hoe belangrijk dit weekend gewoon voor Zeeland is om mensen aan het sporten te krijgen? Nou, al jarenlang natuurlijk is het een moment waar heel veel mensen naartoe leven. 10.000 mensen in zo'n weekend, hè? Ja, en je ziet ze ook trainen. Ik heb zelf meegemaakt hoe belangrijk die trainingen zijn. Ook altijd hartstikke druk. Iedereen doet mee. En die trainingen worden daardoor ook heel motiverend. En als dan vandaag iedereen hier is en meedoet, nou, is genieten. Echt genieten. Maakt het dan meer? Nou, laat ik het morgen beantwoorden. Oké, daar komen we dan nog op terug. Dat lijkt me heel goed. En de hoofdprijs wacht altijd aan de finish, hè? Nou, ik heb ze alle 3 bij me nu, dus ik ben helemaal gelukkig. Geniet ervan. Johannes de Bad, hij is ook binnen. Kinderen erbij. En ja, de sportgedeputeerde moet zoiets natuurlijk ook nog wel doen. Ton, die is hartstikke blij dat hij er is volgens mij. Ja, hè? Geweldig man, wat een heerlijk evenement. Schitterend, jullie Zeeuwen, hè? Jullie mogen hier heel trots op zijn. Maar dat zijn we al jaren. Was voor jou de eerste keer? Nee, 5e keer. We komen heel graag terug, het is altijd schitterend hier. Waar kom je vandaan? Uit Veenendaal. Loopgroep Veenendaal. Kijk, even reclame maken. Het parcours is prachtig, de entourage is schitterend, maar de mensen zijn echt geweldig. Ja. Hey, bedankt. Veel aanmoedigingen gehad onderweg? Ja, joh, schitterend, leuk. Ja, mijn vrouw is hier en kennen ze natuurlijk ook. Ja, het voordeel is dat iedereen je naam weet van die langs de kant. Dat is ook leuk, ja. Ja, dat is zeker mooi, ja. Ben je er volgend jaar weer bij, Tom? Ja, daar ga ik wel vanuit, ja. Als we heel blijven, maar... Zeker, en dan straks een lekker hapje eten, restaurant verschillen hierachter. Hè? Want dat is ook super, daar achter de kerk. Ja, je bent wel van de reclame volgens mij. Ja, ja zeker, en jullie fijne dag verder. Hè? Geniet ervan, dankjewel. Ja, Ton is ook binnen. Laten we er nog eentje doen, want nu zijn we er toch. Jaap, hij is er. Jaap, gefeliciteerd. Dankjewel. Waar kom je vandaan? Groningen. Uit Groningen? Oorspronkelijk uit Zeeroos, dus... oké. Ja. En 1 keer per jaar terug om dit te doen, of moet ik het niet zo zien? Dat was mijn eerste dit. Dus ik dacht, als ik één loop, dan loop ik deze. Ja. En viel het mee of tegen? Ging op en neer, maar uiteindelijk ging het lekker. Wat is mooier, Zeeland of Groningen? Het is boven Groningen, maar het is fijn om hier te zijn. Geniet ervan. Oké. Hij heeft het gehaald, ja, ex-Zeeuw moet je dan zeggen. Maar een mooie manier natuurlijk om terug te komen naar Zeeland voor zo'n marathon. Nou ja, ze blijven komen. Nog 1,5 uur op de klok. En dan moet echt iedereen hier zijn. Ja, nog 1,5 uur inderdaad. Dan, nog 1,5 uur en dan wordt de boel gesloten. Vlak voor mij komt Jan Bostelaar voorbij. Mensen, even aan de kant blijven alstublieft. Er komen nog heel veel lopers voorbij. En die hebben absoluut de ruimte nodig. En dat verdienen ze ook, hè? Want ja, ze zijn er bijna. Nog dat hele laatste kleine stukje. Even, ja, in sommige gevallen shocken. Steunend op de bovenbenen. Die laatste treden op. En als ze daarboven zijn, dan kunnen ze hier de boulevard over. En dan zijn ze ja, bijna in die Langstraat. En dan is het mooie gevoel is binnen. Mevrouw Joyce, hoe voelen de benen? Heel zwaar, maar we zijn er bijna. Nou, die gaat iets te hard om mee te lopen. Die heeft er wat energie over, denk ik. Wat zegt u, meneer? Je moet harder meelopen. Ja, maar dat kan de cameraman niet, hè? Want hij heeft een heel zwaar ding op zijn nek. Dat gebruik ik als excuus. Staat u op iemand speciaal te wachten? Ja, wij hebben zelf ook al 10 keer meegedaan, denk ik. 10 keer? Ja, 6 keer de marathon en 4 keer met de mountainbike. Vanmorgen met de mountainbike. Was het vanochtend? Ja, vanochtend. En vrienden van ons die uit Oosterwijk lopen hier vandaag ook mee. Dus maar ja, dat kan nog goed een uur duren voor die binnenkomen, denk ik. Meestal 5 uur, denk ik, precies. Hoe was het die keren dat u zelf meeliep? 6 keer meegelopen. Maar hoe was dat? Zwaar, want hij reed mee, met de mountainbike reed hij mee. Ik heb hem 1 keer in 4 uur gelopen. En daarna was het zwaar. Dus op een gegeven moment ben ik ermee gekapt.
Je weet hoe die mensen die hierboven komen, hoe die zich voelen. Wij wilden niet weten hoe zwaar het laatste stukje hier naar boven is, hoor. Ja, want dit stukje kan nog net even lekker die kramp in de bovenbenen schieten. Hè? Want er zijn er straks mensen lopen die dan zeggen van, hey, ik ben er. Maar hetzelfde krijg je als je naar beneden gaat. Een zweepslag, hè. Het laatste 100 meter nog, dus... Er zitten nog een paar treetjes in, een paar trapjes zo naar beneden. Ja, serieus, dus... Maar hoe is het gevoel als je hier over die boulevard loopt, tussen die vlaggen, langs het standbeeld van de kustmarathon? Hoe is dat gevoel om die Langstraat in te lopen richting de finish? Ja, dan ben je gewoon euforisch, want dan ben je gewoon, heb je gewoon 42 kilometer gelopen, hè. Dus dat is gewoon echt, dat is niet te beschrijven, maar het is wel leuk. Wel echt een leuke ervaring. Niet te beschrijven, euforisch. Nou, zo voelen die mensen zich hier dus die naar boven komen. Sommigen zien er absoluut niet zo uit op het moment toch. Maar over een minuut of 5 voelen ze zich wel euforisch hoor. Dan kan het ultieme genieten beginnen voor ze. Ja, en hier op deze trap, eigenlijk bij het herkenbare KNRM-gebouw in Westkapelle, daar zie ik niemand lopen hoor. Misschien dat ze in Zoutelanden nog een eindsprintje eruit persen. Eens even kijken hoe het met Jacqueline gaat. Gaat het, Jacqueline? Ja, gaat perfect. Ja, niks te klagen. Nee, wel een rot ding hè, deze trap nog even. Oh, ik vind hem geweldig. Oh, wel leuk? Nee. Tuurlijk niet. Ja. Maar erbij hè? Nog een paar kilometer. We zijn er bijna bij de finish. Heel goed. Eens even kijken, want je kan het hier ook zien, die trap. Waar beneden nog gerend wordt door veel mensen. Dan gaat ze, zodra ze bij die trap komen, ja, de gang gaat eruit. Dat kan ook niet anders. Dus even kijken of we hier nog iemand aan kunnen schieten. Oh. Ja, hier gaat goed. Ja, gaat prima. Ja. Jasper, dat ziet er niet heel soepel uit. Nee, ga niet eens anders. Nee. Sterk er nog even. Oh, een stukje eraan wel. Ja, en hoe gaat het hier? Gaat het goed. Ja? Helemaal goed, maar de slippers. Wat zegt u, op uw slippers? Slippers? Nou, de lasers laat ik. Even eens kijken. Ja. Waarom op uw slippers? Oh, dat is waar je eens kan. Even. Ja, en dan komt er opeens een hele horde aan. Ja, die hebben allemaal die rottrap te gaan. Dus even kijken, hoe gaat het hier? Stoppie. Ja, met u ook? Afzien. Afzien, ja. Afzien geloof ik wel, want het is een rot ding. Het is even rustig hier op die kuitenbreker. Sleutels vast, de deurknop heb ik in mijn hand. Maar ik twijfel of ik nog wellicht naar binnen kan. Jouw iedere beweging lijkt bij mij vandaan. Ik heb je hart zo lang niet open meer zien staan. Wil je weten hoe het danst zonder mij? Misschien heb je meer balans zonder mij. Als het moet zet ik een stapje opzij. Als dat beter is, heeft het leven dan meer glans zonder mij? Krijgt de liefde weer een kans zonder mij? Als het echt zo is, dan laat ik je vrij. Als dat beter is, wil niet zeggen dat ik jou niet mis. De voordeur die gaat open en ik sla weer dicht. Al staat wat ik wil zeggen wel op mijn gezicht. Oh. Ik kan niet met je praten, dus ik hou me stil. Maar het voelt of je voor mij niet vechten wil. Wil je weten hoe het danst zonder mij? Misschien heb je meer balans zonder mij. Als het moet zet ik een stapje opzij. Als dat beter is, heeft het leven dan weer glans zonder mij? Krijgt de liefde weer een kans zonder mij? Als dat echt zo is, dan laat ik je vrij. Als dat beter is, wil niet zeggen dat ik jou niet mis. Ga maar kijken hoe het danst. Ga maar kijken hoe het danst.
sleutelsvaste deurknop heb ik in mijn hand. Ik leer vast wel hoe het danst zonder jou. Ook al mis ik de balans zonder jou. Oh, ik hoop dat ik het kan zonder jou. Als dat beter is. Ga maar kijken hoe het danst zonder mij. Geef de liefde weer een kans zonder mij. Als het moet zet ik een stap. De grote stroom is al voorbij. De grote meerderheid is natuurlijk binnen. Maar de mensen die hier nog aankomen, dat zijn de mensen die er zo 4 uur en 40 minuten over gedaan hebben. En die hebben misschien wel meer afgezien dan bijvoorbeeld een Erwin Adan en een Tim Pleiten vandaag, hoor. Maar er lopen ook mensen bij die heel veel marathons hebben gedaan. Ik zie Hans Minnaert, het eerste keer. Dag Hans, mag je even storen? Oh, je hebt nog heel veel energie. Ja. Support roep je al. Je hebt nog wat energie over, laten zien. Nog wat over, hoor. Hoe was het onderweg? Heerlijk. Hoeveelste marathon is dit voor jou? Ongeveer? 11e kustmarathon. Dus 11e. En hoe staat deze in vergelijking met de andere? Heerlijk deze. Je wandelt naar boven? Er zit geen, Nee, er zit geen snet meer op. Hey. Nee, het is over en uit deze keer. Hey. Je hebt het al 10 keer meegemaakt, hè, hier die boulevard op. Kun je eens uitleggen hoe je dat voelt? Schitterend. De mensen zijn allemaal enthousiast. Even een high five. Hey! Je ziet het. Hey. Het gaat vanzelf goed komen. Hey. Geniet van die paar laatste 100 meters. Hey, dank je. Succes, hè. Inside my chest to keep me up at night.
Hoe gaat het hier? Redelijk. Redelijk? Redelijk. Dat klinkt alsof het slechter kan. Ja, het is omdat ik weet dat ik er bijna ben. Ja, nog een kilometer of 4. Hoe is deze trap dan? Wat zal ik ervan zeggen? Heftig? Nou, op zich als je wandelt gaat het wel. Ja, je moet vooral die rennen doen. Oh, we moeten nog even lachen ook. Ja. Maar ga je nog wel een sprint trekken? Ja, gehad, moet ik zeggen. Ja, maar ja, fijn. Nee, het is gewoon niet lekker, weet je. Ja. Dat is een marathon vaak niet. Ja, daarom. Dus dat ik er bijna ben. En wat doe je dan toch besluiten om hem weer te lopen? Toch dan weer het samen trainen is leuk, gezellig. Geeft een bepaald gevoel, kick, hè, dat je dan toch weer hebt gedaan. En dan zie je daar, kijk daar is de finish, hè? Ja, precies. Nog een paar kilometer. Ja, nou mooi. Zet hem op. Nou, kijk, dan komen er ook nog wat toeschouwers. Lopen jullie niet mee, jongens? Nee, we wachten op mensen. Oh, op wie sta je te wachten? Nou, op Peter, Max en André. En wie zijn dat? Dat zijn mensen. Ja, dat snap ik. Maar wat zijn het van je? Het zijn allemaal vrienden. Oh, vrienden. En die lopen de marathon? Ja. Oh, kijk. Heel goed. En waar zijn ze nu ongeveer? Ik zal even kijken, ja? Ja. Wat? Oh, ze lopen nu beneden. Ze komen zo naar boven. Nou, misschien dat we ze nog even op kunnen vangen. Dan kom. Gaan we even een sprintje trekken nog? Want anders zijn ze zo meteen weg. Welk net is dit? Dit is Omroep Zeeland. Oké, ga kijken. Ja, ik ga gelijk even. Ja? Dus we moeten gelijk even opnemen. Nou, eens even kijken. Met een oranje shirt aan. Met een oranje shirt aan. Oké, nou, we gaan het niet meer halen. Oh, daar komen ze. Kijk, daar komen ze. Ja, beneden. En wie zijn het dan? Iedereen in het oranje? Ja, Peter. Peter komt als eerst. Ja, Peter, dat is de eerste. Peter heeft het moeilijk. Peter, hoe gaat het? Het is heel zwaar. Had u iets anders verwacht? Nee, gaat goed. Oh, u stopt ook even. Het is wel een heftige marathon altijd, hè? Ja, het is heel zwaar. Hoe vaak loopt u hem? Het is de eerste keer. Vorig jaar ben ik halverwege uitgevallen. Ja. En nu dacht u, we maken even plaats voor Max. Dit keer gaat u hem wel uitlopen? Ja, nu wel. Ja, dat kleine stukje nog. Ja, opgeven is geen optie. Nee, precies. Nee. We gaan door. Ja, ze stonden heel hard voor u te supporteren. Ja, dat zijn kennissen. Oh, kijk, heel goed. Nou, zet hem nog even op. Dan zien we u zo meteen op de finishlijn in Zoutelanden. Kom op, nog een paar kilometer. Dankjewel. En hier vlak voor Zoutelanden zie je nu heel kleurrijke dingen voorbij komen. Ik heb al mensen zien hinkelen, het trapje op. Ik zag net ook wat mensen met een speciaal gemaakt shirt. Lichtblauw met erop onze dank gaat uit aan Lijn Lieversen. Natuurlijk de organisator, een van de initiatoren van deze kustmarathon die begin januari is overleden. En ja, waar heel veel mensen toch ongetwijfeld even aan zullen denken. De mensen die al langer bij dit evenement betrokken zijn. Ook mensen die jelletjes delen. Die denken van nou, het is nog een kilometer, ik ga nog een jelletje delen. Dan heb ik er misschien later onder de douche wat aan. Want heel veel dit heeft dat natuurlijk niet meer, want ze zijn er hier bijna. Maar de snelheid is er bij de meeste mensen wel uit. Ik ga eens even kijken of ik met deze meneer kan meelopen. Een meneer in een oranje shirt. Ik kan nog niet zien hoe die heet. Zo te zien heeft hij al eerder gelopen. Want het is een shirt van de marathon van Rotterdam. Meneer Peter met 598. Dag Peter, mag jij even storen? Hè? Nou, loop door. Ja, is goed. Verschrikkelijk. Verschrikkelijk? Nou, veel kramp in mijn beide benen. Dus afzien. Je hebt eerder Rotterdam gelopen, denk ik, aan je shirt te zien? Klopt. Ja. Dat is een stukje zwaarder, hè? Ja, een slokje zwaarder, ja. Vooral het strand. Ja, ik heb goed nieuws voor je. Deze trappen zijn nog even pittig en dan is het alleen maar hier genieten de boulevard op. Ja, dankjewel. Ja. Dus nog een paar 100 meter. Oké, nou. Geniet ervan. Ja, bedankt. Nou, genieten dus die laatste paar 100 meter. Geldt voor alle mensen. Komt hier Coin boven. Gaat goed, meneer? Oh, kapot. Amende. Kapot. Nou, amende. Een Duitse deelnemer. Hij is ook kapot. Goed nieuws. Nog een paar 100 meter en dan zit deze kustmarathon erop.
5 kwartier ongeveer hebben de lopers op weg naar Zoutelanden om hier te gaan komen. En ja, als je hier bent, dan ben je blij. Toch Erwin, blij? Ja, ik ben heel blij. Waar kom je vandaan? Zierikzee. En hoe zwaar was het vandaag? Voor mij persoonlijk heel zwaar. Hoe kwam het? Ja, bij 30 kilometer was de tank leeg. André Luijs, goed zo André. Ja. En wat is dat? Is dat niet de vorm van de dag? Is dat te weinig getraind? Waar zit het hem in? Te weinig getraind. En hoe kwam dat alweer? Andere bezigheden. Ja, maar je wou toch lopen vandaag? Ja, zeker. Ik heb mij opgegeven, dus ja, dan gaan we. Hoe vaak heb je al meegedaan? Dus de tweede keer. En wat maakt die kustmarathon mooi voor jou? Ja, alles eigenlijk. Dus de hele ambiance, de sfeer. Geniet je dan ook 42 kilometer of heb je daar bij het pijnlijden die je altijd tijd voor? Niet alle 42, maar wel heel veel. En nu, wat staat er nu op het menu? Hoe oud is die? Rusten. Rusten. Ik ga lekker de tent in. Doe dat. Dankjewel. Erwin uit Zierikzee, hij heeft het gehaald. Martin, hoe ging het? Ja, ik moet zeggen, aardig ritje geweest. 4:45, dus op zich mag ik er wel tevreden over zijn. En hoor ik een Limburgse tongval? Ja, er zit een kleine Limburgse tongval inderdaad. Speciaal uit Limburg gekomen vandaag? We zijn met een groepje van 3 helemaal in Limburg hier naartoe gekomen. De 4e keer of zo dat we hem rennen. En waarom trekt de kustmarathon jullie hier naartoe? Ja, het is gewoon, het is natuurlijk wel een pittige marathon. Maar het is gewoon een prachtige omgeving. Langs het strand, duinen, alles met Neeltje Jans en zo. Het is echt een fantastische omgeving. Dus ik denk een van de mooiste marathons van Nederland. Kijk, dat is goede reclame en je hebt geen mensen nodig die drinken aangeven. Nee. Werkt dat goed? Hij is leeg. Hij is nu leeg? Hij is helemaal leeg. Waarom zat hij aan het begin vol? 2 liter. Dan moet je flink meeslepen dan. Ja, maar goed, je transporteert wel heel erg veel. Er zit wat sportdrank in. Dus je moet wel even goed vocht hebben. En voeding en vocht is wel heel erg belangrijk. Dan krijg je krampen of zo. Dus, maar we hebben het gedaan. En nu ook nog vocht in gaan nemen of niet? Ja, maar met zo'n beetje schuim. Geniet ervan. Vocht met een beetje schuim, ook lekker. Nou, pakken we deze nog even mee. Mevrouw Ingrid, hoe ging het? Ja, goed. En wie hebben allemaal op jou staan wachten? Ja, Luc, Teun en Sam. Allemaal kinderen? Ja, en dus een neefje. Waar kom je zelf vandaan? Uit Vlissingen. Hoe ging het? Goed. Waar was het zwaar? Het strand. Ja. Ja. U wordt eerst meegedaan of niet? De eerste keer. Ja. Waarom dacht je ik ga de kustmarathon doen? Nou, een paar keer gewandeld en ik dacht ik ga het eens proberen. En het is goed bevallen? Ja, goed bevallen. Ben je trots op mama? Ja. Geef hem maar een dikke kus straks als je ernaast zit, hè? Doe je dat? Ja. Kijk, de kinderen trots, Ingrid trots, goed gedaan. Nou, pakken we Roel nog even mee, want Roel die heeft hele speciale schoenen, zie je dat? Dat zijn schoenen met tenen. Ja. Waarom? Het is bijna blote voeten, alleen een beschermlaagje. Ja. En zitten ze lekker? Heerlijk, ja. Ik snap niet dat die andere 1700 dat niet doen. Nee, ja, die hebben het nog niet door, maar die komen er wel achter. Ja. Want zijn een soort, is vooral op strand lekker, denk ik, hè? Nou, daar heb ik ze uitgedaan. Er kwam zand in en dat gaat scheuren. Dan ben ik lekker op blote voeten gegaan. Oh, en dan stop je eventjes om ze weer aan te doen. Ja, dan al het zand eraf en dan ga je weer. Waar kom je vandaan? Den Haag. En voor het eerste de kustmarathon of niet? Ja, en ik denk ook de laatste keer. Hij is zwaar, maar hij is prachtig. Ja, ik heb wel genoten. Waar was het vooral zwaar? Na het strand. Die laatste stuk. Ja, toen zeiden de benen van, zeg, bekijk het. Nou, kijk nog even goed naar de schoenen, want dat zijn ze dus. Daar gaat het mee lukken. Geniet ervan, Roel. Goed gedaan. Nou, wij gaan weer eens kijken op het parcours, want daar staat nog altijd Michiel van der Velde. Ja, en Robert-Jan die komt er ook net aan. Hoe gaat het? Ja, het gaat best wel goed eigenlijk. Ja? Ja, alleen de beentjes, die willen niet meer zo. Nee, ja, dat heb je wel eens. Ja. En nu, wat is de oplossing? Nou, gewoon doorstappen, hè. Ja, gewoon niet opgeven? Nooit opgeven. Gewoon doorgaan. Hoeveelste marathon is dit? De tweede. Oh, en de eerste kustmarathon of ook de tweede? Ja, nee, eerste kustmarathon, eerste keer. En hoe is die? Het begin ging eigenlijk best wel goed, tot we op het strand kwamen en toen ging het wat minder. Ja? Het was echt heel zwaar op het strand. Een beetje op verkeken of kan je daar ook niet echt op trainen? Ik weet niet. Ik heb misschien iets te weinig erop getraind, maar misschien, ja, meer mensen hadden het wel lastig, denk ik. Waar kom je vandaan? Uit Driewegen. Ja, nou dan heb je op zich nog wel strand in de buurt waar je kan trainen natuurlijk. Ja, zeker. Zeker weten. Ja, ik heb nog een beetje slecht nieuws. Ja, ik zie het. Dit is echt een rotding. Ja, ik ga het stap voor stap doen. Ja, ik zie er niemand meer rennen hoor, dus het is geen schande als je omhoog strompelt. Dat doen ook heel veel mensen. Ja, ik doe het op gemakje, oké? Heel goed, succes. Robert-Jan uit Driewegen gaat onderweg naar de finish. Die is vanaf hier nog ongeveer 4 kilometer.
En hier moeten ze nog een aanzienlijk stuk minder leggen. Nog een paar 100 meter. Mensen krijgen hier ook nog support. We zien hier Lore. Die heeft een supporter die het laatste stukje met haar meerent. En daarachter Chantal met 12:41. Nou, die kan nog lachen. Dus dat gaat nog heel soepel. Misschien kan ze straks nog wel een stukje. Ik ga even een stukje meelopen met Wim. Dag Wim. Gaat het goed? Ja, het gaat goed. Waar komt u vandaan? Uit België. Is het de eerste keer voor u de kustmarathon? Ja, het is een verrassing. Een verrassing? Ja, het was heel leuk. Ja. Wat was het meest verrassende? De trappen eigenlijk. Dan heb ik eigenlijk nog een verrassing voor u, want over een kleine 20 meter. Daar was ik al bang voor. Okay. Maar goed nieuws, het is de laatste. Oké, dank u wel. Heeft u genoten? Ja, zeker was. Volgend jaar weer? Ja, waarschijnlijk wel. Oké, nou, sterkte naar boven. Verrast dus door de trappen vandaag in de kustmarathon. Goed nieuws voor hem. Hij moet hier nog, waar hij loopt, een stuk of 10 treden op. Het gaat niet meer heel soepel, maar een beetje duwen op de beverbenen. Dat helpt. En dan kan hij de boulevard op. En natuurlijk de Langstraat in. Op weg naar de finish van deze kustmarathon. Ik ben blij dat ik niet mee hoef te rennen zoals Remy en Michiel. Want hier bij de finish is iedereen uitgerend. En daar profiteer ik dan weer van. Want ik ben eigenlijk niet zo'n renner. Maar je ziet nog altijd mensen die met kinderen over de finish komen. Arno Meelaert hebben we al vaker gezien. Arno, gefeliciteerd. En hier hebben we Joost met dochter, denk ik, of niet? Klopt. Hoe ging het, Joost? Ja, wat zou ik ervan zeggen? Ja, het is pittig, hè? Tot 30 kilometer gaat. Maar daarna dan was de tank leeg. Waar kom je vandaan? Steenbergen. En je dacht, ik ga Zeeland eens opzoeken vandaag. Ik kom hier al vanaf mijn 0. Dus grandioos dat het kan. En hoe vaak heb je meegedaan aan de kustmarathon? Dit was de 3e keer. En de zwaarste of dat niet? Nee, dat niet. Zeker niet. Ideaal weer. Wind van achter, dus daar ligt het niet aan. Ja, en heb je papa onderweg ook nog gezien of niet? Nee. Alleen bij de finish? Ja, net boven. En heeft hij het goed gedaan? Ja. Ga je zelf ook nog een keer meedoen als je groot bent, denk je? Ja. Ja? Oké, dan gaan wij even kijken. Het is nu 2019, dan doen wij in 2035 staan wij hier. Staan we weer bij de finish. Heb jij meegedaan, goed? Ja. Nou, dat is een mooie afspraak. Geniet ervan, Joost. Goed gedaan. En er komt nog een mooi 3-tal binnen. Of eigenlijk een 2-tal. Zou dat moeder en dochter zijn, denk je dan? Ik weet het niet. Zijn jullie met een groep gegaan, of niet? Dit is mijn dochter. En dat is mijn neef. Dus ik ben zijn tante. Dus het is een soort familieuitje. Ja. En hoe ging het? Ja, wel lekker. Je hebt gelijk... Ja, de vrienden staan daar, hè, dan moet dat. Waar komen jullie vandaan? Arniksveld, Giesdam, bij Dordrecht hoor ik hem daar. Heel veel Zuid-Hollanders valt mij op. Waarom zijn jullie vandaag gekomen? Ja, toch een keer een mooi moment meemaken, bucketlist. En dan moet je toch deze marathon lopen, toch? Ja. Was het zo zwaar als je had gevreesd of viel het bij? Ik ben mezelf al tegengekomen, ja. Waar vooral? Vanaf de 30, ja. Toen de duin in, toen was het pittig, maar... En dan gaan die biertjes hard binnenkomen, denk ik. Dat zien we dan wel. Zo smaakt heerlijk in ieder geval. Volgend jaar weer of niet? Nee. Laatste keer? Ja, denk ik wel. En zijn moeder ze natuurlijk nog even ompraten om het toch nog te gaan doen. Ja, gewoon nog een keer doen. U ziet er wel heel fit uit nog, vind ik. Heel erg leuk. Nou, geniet ervan allemaal. Met de familie. Goed gedaan. Geniet van je biertje. En nou beuk ik deze mevrouw nog even om. Sorry mevrouw. Hoe ging het? Goed. Ja, super. Prachtig. Wie bent u? Waar komt u vandaan? Ik kom helemaal uit Oost-Groningen. Veendam in de buurt of zo? Blijham. Bij Winschoten. Vond het geweldig. Eén groot feest. Volgend jaar weer? Wie weet. Kijk nou, Groningen vertegenwoordigd, Rotterdam vertegenwoordigd. Maar ik denk toch nog wel dat de Zeeuwen in de meerderheid zijn. Olivier? Oliver, van Germany. Van Germany, ach, deutsche Gäste. Ja. Wie war es unterwegs? Anstrengend. Very, very anstrengend, wirklich hart. Aber macht immer wieder Spaß. Die Leute sind mit Spaß dabei. Richtig Spaß, ehrlich. Was das erste Mal für Sie? Zweite Mal. Ich komme wieder. Ja, nächstes Mal wieder? Ja, auf jeden Fall. Und jetzt Bier? 2. Kijk, de Duitsers lusten ook wel een biertje en hebben het gehaald. Nou, nog iets meer dan een uur. Ja, ik ben benieuwd of er nog mensen in tijdproblemen gaan komen. Want de wind is in de rug. Velen zeggen, ja, het is eigenlijk iets makkelijker dan gedacht. Maar je moet het toch maar doen, hoor. Die 42 kilometer, 195 meter. Ik vind het persoonlijk met de auto al een end. Ja, Jaap. Ik heb jou net horen zeggen dat jij blij bent dat jij... We volgend jaar samen meelopen.
Misschien iets om over na te denken, Jan-Jaap Corré, voor volgend jaar. Ik sta er voor open in ieder geval. We gaan eens even kijken of deze mensen er nog voor open staan. Want die moeten nog een heel klein stukje. Hè. We staan hier weer vlak voor die trappen dat ze de boulevard op gaan. Eens even kijken hoe het met de benen van mevrouw Mariska gesteld is. Dag Mariska, waar kom je vandaan? Middelburg. Middelburg, bijna een thuiswedstrijd. Behoorlijk, ja. Hoe voelen de benen? Oh, heel krampachtig. Het was een strijd tegen mij en de kramp. En af en toe won de kramp een beetje. Hier gaan we nog even de trap op, dus doe voorzichtig, want dan kan de kramp er zomaar in schieten. Klopt, inderdaad. Ik probeer het een beetje voorzichtig te doen, inderdaad. Maar je hebt hier vast al eens eerder gelopen, denk ik, op dit stuk. Mijn derde keer. Dus je weet wat er nu te wachten staat. Zeker, ja. En nu genieten? Dankjewel. Ja. Geniet van die laatste paar 100 meter. Mariska uit Middelburg, ze moet nog een klein stukje. En dan ziet ze straks de ultiem sportieve Jan-Jaap Corré bij de finish staan. Tommy, we gaan bij de Belgische spellaar, Tom. Heeft zijn zakje met water nog mee. De luid applaus gaan ze richting de laatste metertjes. We gaan eens even luisteren bij die Zeeuws-Vlaamse dames. Dames, Koosje en Danielle, kom eventjes bij me. Er zijn veel mensen die hier aan het wachten zijn op mensen die binnenkomen. En ik zag net, of is hij nu net weg, een man met een spandoek. En daar stond heel groot op Hup Mama. Ik dacht, ik ben benieuwd wie dat nou is, maar volgens mij is hij nu net er vandoor. Zie jij hem nog? Nee, hè? Even kijken, even kijken, even kijken. Nou, daar komen nog meer mensen binnen. Richard en Fred en Bloemen. Meneer, u heeft veel bloemen. Eerst even over de finish, hè? Anders gaat het ten koste van de tijd. Ja, hier kunnen we staan. Wat een bloemen, Fedor. Ja, dankjewel. Van wie zijn die allemaal? Dat zijn van mijn vrouw en van een collega en van de vriendin van mijn zoon. Ja, die zijn allemaal heel erg trots op jou. Die zijn super trots op mij. Ja. Heeft dat een speciale reden of heb je al heel vaak bij gedaan? Ik heb al een keer, dit was de 11e keer. Dus ik wist dat het me weer te doen stond. Het is weer lekker uitrusten nou. En, ik denk steeds, nou doe ik er nooit meer, maar straks ben ik in die tent en doe ik weer mee. We lopen nog ietsje door, anders staan we voor de camera van de finish. Al vaker meegedaan, zeg je, kom je ook uit Zeeland? Ik kom uit Goes. Ah, nou medaille, bijna vergeten. Ja, natuurlijk. Spaar je die nou ook? Ja, het doet allemaal in een doos, maar toen mijn kinderen nog klein waren, liepen ze de hele straat mee door. Maar ze hebben geen speciaal plekje in je huis? Nou ja, ik heb nog meer medailles, maar ik zal ze nog wel eens een keer ophangen, denk ik. Ik hoor van iedereen dat het vandaag wat makkelijker was dan andere jaren. Heb je dat ook zo beleefd? Nou ja, het strand blijft het strand. Dat blijft zwaar, maar die wind mee, die helpt wel, ja. Okay, hou je een beetje van bloemen? Ik ben gek op bloemen. Nou kijk, dan zit je goed. Geniet ervan, Fedor. Met bloemen. Ja, als je voor de camera gaat staan van de finish, dan komt die tijd niet door. Maar het Hup Mama spandoek waar ik naar op zoek was, is weg. Dus ik denk dat die mama binnen is. Armand, hoe ging het? Ik ben kapot. Hoe komt het? Geen flauw idee. Een beetje hardlopen, denk ik. Waar was het zwaarst? Met de 30 kilometer schoot de kramp erin. Dus ik heb 12 kilometer met kramp gelopen, maar we hebben het gehaald. En op welk moment dacht jij, bekijk het maar, ik stap uit die marathon, ik doe het niet meer? Geen enkel moment. Nee. Wat is dan de wil om door te gaan? Mijn vrouw en kinderen, dat is mooi hè? En die staan je nu op te wachten? Die staan we nu op te wachten. Kijk, geniet ervan. Hij heeft het gehaald, ook met kramp gaan ze dus gewoon door. En dat moet natuurlijk ook, want als je hard hebt getraind, dan is de beloning hier in de Langstraat bij de finishlijn. Hey, hier staat hij. Lijnlieversen, de finishlijn met korte ei. Dat is het doel en daar moeten ze allemaal naartoe. En ze hebben nog een uur om dat te doen. Nou, nog een uurtje. Iemand die dat zeker gaat halen is Esther van Sluis uit Goes. Goh, zeg Esther. Ja, ik ben kapot. Wat was er zo zwaar vandaag? Ja, het was niet zwaar, maar vanaf 30 last van mijn rug. Maar op karakter, ik zeg altijd, er zijn ergere dingen. Er zeggen mensen uit Goes van, hé, dat is Esther van Sluis, die kennen we, want die loopt heel veel marathons. Ja, en dat was vandaag mijn 10e van hier, dus ik denk, uitlopen die hap. Heb je ook een beetje kunnen genieten? Ja hoor, zeker als nu de finish zie. Geniet van het laatste stukje. Ja, dankjewel. Doei.
time, so leave with me again. Yeah, you got all my love to spend. Oh, let's find a place where happiness begins. We're gonna dance in my living room, slave to the way you move, hurts when I'm leaving you. Just dance in the living room, love with an attitude, drunk to an 80s groove. We're gonna dance in my living room, slave to the way you move, hurts when I'm leaving you. Dance in the living room, love with an attitude, drunk. It's only you, man, you know that it's real. So why would you fight or try to deny the way that you feel? Oh baby, you can't fool me. Your body's got other plans, so stop pretending you're shy. Just come on and dance.